De smaak zal breed harmoniëren, berichten zal last van de verlichting. Op de capsule onleesbare getallen, volharding efficiënt vanuit het middelpunt. Losse vrouw heeft rijst gekozen, de renderende rijkdommen vruchtbare luchten. Vertrouwd hoog en vertrouwd vluchtig, originaliteit verbannen zonder veel bezinning. O ja, het is tragisch hoe weerloos een geheugen is. Vergroeid met de vliegende vis, hoe krakend staat de boom. Secuur stippelt hert haar route langs de reddingsbrigade naar zee. Mee graaiend de maat mee, na beslissing moeten wij bekendmaken. De smaak harmonieert breed, berichtend, richtend de toekomst. Verbrokkelende verlichting sijpelt genietend door in onleesbare documenten. Ik zie bescheiden veenmensen vergroten in de grootstad. Renderende paranormale hoogte doet mijn beringde wijsvinger beven. En voor de 16e keer verschijnt het teken. Nu versta ik de taal van krakende bijen, waarin toekomst krakend is als graaien in grootsteden. Ik beaam waar hun graaiende lied over zingt. Was niet ieders verleden ooit misvormd door toekomst? O, wat is het bestaan buitennissig, harmonierend, uitzinnig. Ik spreek hier uitsluitend over die documenten die het resultaat zijn van de verwerking van data verzameld tijdens ongeplande verkenningstochten. Ik weet uit ervaring hoe het is om als louter fysieke entiteit krakende massa in een vijandig energieveld te zijn. Waar, wat in de taal van de krakende bij geldt als fascistisch dictaat, gesteld in schrijftaal geboekstaafd staat als waarheid. Daarom heb ik voor de reddingsbrigade cacaobusje blauw gebruikt, wat dan weer verklaart waarom in de linker benedenhoek een roomklopper opduikt. Fascistische dictaten mogen zonder veel omwegen afgewezen worden. Zoek de reddingsbrigaden, doe het strompelend, blijf richten. Laat alles wat beringd is ontsnappen, geniet expressief. Beaam de hoogte en streel de spartelende vis. Louter bij ervaringsweren is de beperking celebreren. Waarom niet de beperking met een cacaobusje afgehandeld? Klinkt deze welgemeende raad als een fascistisch dictaat? Vergelijk dit fascistische dictaat met een blauwe roomklopper. Mijn geheugen speelt een parmantig spel met mij. Ik vergelijk mij graag met een krakende ceder. Ja, smaken blijven harmoniëren en berichten en richten de toekomst van BT. BT is een veenmens. Hoe ruiken bescheiden veenmensen? Waarom doen ze het? Waarom vergroten ze toch, prevelend in de grootstad? Waarom zoeken ze toch de bevende, beringde wijsvinger, de vluchtigheid die ontploft? Omdat hun misvormde verleden hen vertrouwd heeft gemaakt met vluchtige, krakende originaliteit. En vluchtige, krakende originaliteit,
de uitzinnige eigenschap heeft alsmaar verder te harmoniëren. O bescheiden losse vrouw, kiezend vanuit het middelpunt, waarom ben je bescheiden? Middelpunten waren vruchtbaar, lang voordat wij deze tijdens dat 16e bezoek onze bevende aandacht gaven. Op mijn bijachtige vragen kregen wij een chrysantachtig antwoord, verwoord met een bescheidenheid die BT schokte. Maar waarom zou het mensenrijk niet minstens zoveel soortig zijn als het dierenrijk of het plantenrijk? De zelfgenoegzame vluchtigheid kan gerelativeerd worden door kennis te nemen van de onleesbaarheid van een ander, dusdanig dat een naamsaanpassing nodig is om opnieuw de potenties van de eigen oorspronkelijkheid te waarderen. Middelpunten roepen een beeld op van rijkdommen die renderend zijn. De dramatiek is de vertrouwde dramatiek van parmantig prevelende herten. Gezien door een paranormale bril is toekomst gespeend van toekomst. Bekeken vanuit de positie van bekendmakenden is toekomst ongedoseerd lawaai. Het teken te volgen en niet de maat te zoeken. Dat is de schijnbekken ieders buitenissige bestaan te beamen. Het verbannen van capsulegetallen 50% te stimuleren, 50% te saboteren, dat is de schijnwekken een 100% veenmens te zijn. Maar zo zonder aanleiding een snurk te kunnen laten ontsnappen. Een keertje verrast te worden door een onvertrouwd eigen geluid. Parmantig prevelend het parmantig prevelende hert volgen, doet mij vergeten. Wijze taal steeds actueel te beademen heeft een heilzame werking. Steeds opnieuw zien of de vrouw wel zo los is. Ja, ik kan het bescheiden turflied van de veenmensen meezingen. Wij in de venen zoeken prevelend naar bescheiden, inzinnige eigenschappen. Maar o, zonder aanleiding, een snurk te kunnen laten ontsnappen. Terwijl ik slaap, de 25e minuut van de 76e periode, waakt de bij over de ceder. Terwijl ik slaap, de 24e minuut van de 77e periode, waakt de ceder over de wijsheid. Terwijl ik slaap, de 23e minuut van de 78e periode, waakt de wijsheid over de vergrotenden. Terwijl ik slaap, de 22e minuut van de 79e periode, waken de vergrotenden over de bekendmakenden. Terwijl ik slaap, de 21e minuut van de 80e periode, waakt de veenmens BT over mij. Te vertekenen, te vergroten, te verlichten, te verzinnen, te verstellen, te vervolgen, te verlossen, te verspreken, te vergroeien,
te verbreden, te verkennen, te vergelijken, te verzilveren, te verhandelen, te vertrouwen, te verwerken, te verbannen, te verlangen, te verspelen, te verheugen, te verbrokkelen, te vervullen, te vervagen, te verzoeken, te verkiezen, te verblijven, te verhuizen, te verbeelden, te versieren, te vermaken, te verrijken, te vernietigen, te verweren, te verschijnen. Het efficiënte plan bracht mij via paranormale luchten naar het einde van de smaak en via het dier weer thuis. Het uur waarin ik door zou sijpelen, zou het afgehandelde uur zijn, waarin ik expressief bevend de toekomst zou richten. Vervolgens zou ik strak blazend uitademen, waarna ik zou overgaan tot het innen van de 1000 kaarsen die ik verdiende. Ik zou mijn buitennissige nis binnengaan en vullen met die documenten die ik tijdens onze geplande verkenningstochten van BT kreeg. Zijn met weerloosheid, beelden van vertrouwde getallen, dramatiek van vertrouwde eindes, ontploffende vluchtigheid het resultaat. In mijn vluchtigste hoek ruik ik naar waarheid. Vergroeid zijn met data, vergroeid zijn met posities. Beelden van vertrouwde rijkdommen, beelden van lugubere wederkeer. Hoge kaarsen het resultaat. Bevendste hoek weet ik mij wijs. Vergroeid zijn met tekens, vergroeid zijn met grootstadmensen, vervagende beelden van veenturf, verzilverde herinneringen het resultaat. In mijn actueelste hoek ben ik een grootstadmens. Ik mag neutraliteit afhandelen. Smaak harmonieert en harmonieert de lasten, berichten en berichten. Op de capsules onleesbare getallen, volharding efficiënt vanuit het middelpunt. De vrouwen kiezen en kiezen de vruchtbare luchten alsmaar vruchtbaarder. Steeds hoger en steeds vluchtiger. Zonder bezinning werden chrysanten verbannen. O ja, het is tragisch hoe weerloos het geheugen was. Verzilverd in de spiegelende plas, hoe krakend stond de boom. Zingend gaat hert haar route langs de reddingsbrigade naar zee. De maat graai ik mee, na beslissing zullen wij bekend maken.